Holereti, holereti, en we blijven maar jodelen. Ik ben Willy Kleikers uit Bokkels, de jodelende postbezorger, zal ik maar zeggen. Zo word ik dus hier in het dorp genoemd. Holereti, holereti. Je wordt er gewoon vrolijk van. Het is heerlijk als je vooral in de bergen komt en je hoort muziek met jodelen. En wanneer is dat jodelen begonnen? Het jodelen is, ja, dat is al lang begonnen. Al zeker 30 jaar geleden. Want in 1969 zijn we al in Zwitserland geweest met de fanfare. En toen heb ik de eerste keer contact gekregen met jodelaars in Zwitserland. En dat was, ja, het was voor mij een wereld die open ging. Geeft het nou ook een beetje extra dat u jodelend de kerstkaart rondbrengt? Ja, we moeten de hoop erin blijven en altijd vrolijk blijven. En ook als het regent, dat maakt niks uit. Even los alweer. Kijk. U steekt de mensen aan. Ja, ja. Holereti, holereti. Daar gaan we op pad. Holereti, holiori, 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 kijk eens een maatje, jong. Kies de de post persoonlijke water heeft op Osman, waar? Al jodelenteren. Daar zijn we trots op zo'n man. En ook dat hij hier nog altijd zo bergop met de post komt. Het laatste beetje adem wat hij nog heeft. Dat gebruikt hij al jodelend naar boven. Ben je wel eens uitgejodeld? Nee hoor, nooit. Ik zal nooit uitgejodeld komen. Misschien als ik een keertje sterf, dan ga ik jodelen te hemel in.